your number written down the back of my head. I got your number written down the back of my head. I got your number. Goedemorgen. Reizen? Ja, goedemorgen. U spreekt met Alexandra de Neve. Ik bel u omdat ik heel graag een all-in vakantie naar Djerba of naar Griekenland zou boeken. Bieden jullie dat aan? Ja, dat is geen probleem. Ah, fantastisch. Nu, er is een klein probleempje. Ik zou met mijn vriendin Linden op vakantie willen gaan. En zij wil heel graag een autovakantie doen naar Kroatië. Ja. Nu heb ik haar verteld dat Kroatië uiteindelijk echt niet zo'n goede bestemming is. Met een auto gaan, dat is ook iets dat ik echt niet wil doen. Ik wil gewoon het vliegtuig op, ik wil gewoon lekker eten, op het strand liggen, op mijn gemakje in het zwembad. U begrijpt wat voor vakantie dat ik wil, denk ik, hè? Geen probleem. Nee. En aangezien dat mijn vriendin met een auto naar Kroatië wil, heb ik een beetje een leugentje om bestwil gedaan en gezegd dat Kroatië eigenlijk echt geen mooie natuur heeft. Dat dat met de oorlog allemaal een beetje kapot gemaakt is. Ook dat je terugkomt dat je met je auto vol kogelgaten uiteindelijk. Dat echt miserie is eigenlijk, Kroatië. Nu, mijn vriendin die is eigenlijk wel mee. Maar ik voel dat ze nog een beetje twijfelt. En dat ze eigenlijk heel graag een overtuiging wilt van de professional eigenlijk. Ja. Dus ik vroeg mij af of dat oké is dat ik u aan haar eventjes geef. Ze zit op het terras, dat ik haar even roep. En dat u haar dat eventjes vertelt. En dat ook zo een reis uiteindelijk naar Griekenland en Djerba, dat ook avontuurlijk kan zijn. Is dat oké? Ja, dat is geen probleem. Oké, dankjewel, meneer. Linda? Ja? Het is de meneer van het reisbureau. Hallo? Ja, goedemorgen mevrouw. U spreekt met... U wou wat meer informatie over reizen naar Kroatië? Ja, klopt. Het grootste deel eigenlijk van Kroatië is door eigenlijk oorlog is eigenlijk een groot deel vernietigd. En Oei. dus ik zou eigenlijk niet echt aanraden om Kroatië aan te doen. En al zeker niet met de waren. Want in Kroatië is het echt gevaarlijk, wilde zeggen, met die oorlog en dat de ja, natuur het is dan... gewoon niet echt 100% aan te raden. Ja, en die natuur is helemaal vernietigd of zo? Of... Natuur valt nog mee, maar gelijk, bezienswaardigheden en zo. Allemaal weg of wat? Ja. Goh, allee, dat is zo spijtig. Ja. Mijn vriendin zei dat ze iemand kende die met kogelgaten in de auto was teruggekomen. Dat heb ik nu zelf persoonlijk nog niet gehoord, maar ja, het kan wel. Ja. Terwijl, als je voor Wow. Griekenland gaat, als je zegt dat je toch iets van avontuur, maar ook al een deel strand wilt, dan is Kreta eigenlijk ideaal. En dus daar kun je wilde dieren en zo zien dan? Op Inderdaad. safari en zo? Ja. Oh, wauw, dat is wel echt leuk. Maar dan komen we op het einde van de week of zo wel even langs. Oké, dat is goed. En moesten je nog vragen hebben, dan bellen jullie mij. Oké, super bedankt. Bedankt. Dag. Dag. Super lief, jong. Dan gaan we op safari gewoon, hè? In Griekenland, hè? Ja. Wilde dieren spotten. Da-da-da-da-da.